Nou, goedemorgen, heren en dames. Iedereen een prachtig mooie dag toegewenst. Ik wou even Elder van Veghel bedanken. Want we krijgen nu. Dit is een trailer voor een trailer. Dus dit is, ja, dit is een trailer voor een trailer. Ik ga even de stad in. En ik maak in de stad even nog een korte opsomming van. En daarna een stop-start-analyse. Naar die opsomming van Elder van Veghel. Opereten, jongens. En ja, niemand zegt dat. Niemand spreekt het gelijk uit. Allemaal heel gefocust, heel specifiek. Jongens, de globale vrijmetselaar Illuminati. En van een ex-drugsdealer waarvan zijn kind is afgepakt. En allemaal toestanden en zo. Nou, ik begin alweer bijna. Dit is echt een van de mooiste analyses. Dus iedereen, jongens, let op. Johnny Wicks, kanaal, kom met een analyse. Elder van Veghelen. Elder van Veghelen wou me overigens niet terugbellen. Ik heb nogal wat dirt op mensen in Utrecht. Dus ik ken een aantal satanisten. Die ben ik in mijn onderzoek tegengekomen. Ik jaag op een eeuwenoud kwaad. En dat betekent niet dat ze vertaalt dat er in de werkelijke gewone wereld, in de vleeslijke materiële wereld, ooit iets zou veranderen. Niet. Maar onze machtige heer weet wel dat ik een groep satanisten heb gevonden. En dat ik met die satanisten ook veelvuldig in contact ben en gewoon mee praat. Daarin staan duivels en engelen naast elkaar en we behandelen elkaar met respect. Want het is een spirituele oorlogsvoering. Spirituele oorlogsvoering. Het is psychologische oorlogsvoering. Oorlogsvoering met de geest. Wel op een andere manier een dodelijk spel. Ja, maar niet zoals mensen denken. Want het kost je ziel, zielendood. En we bestrijden niet het vlees. Hè? Ephesians. Ik kan het nummers even niet terughalen. Daar ben ik echt nog niet goed in. Dat zou ik ook niet goed in worden. Ik kon vroeger heel veel onthouden. Dat is iets minder gewoon. Maar Ephesians, Ephesians. Was het 12 of 6? Nou, ik heb de moeite gedaan. Maar, pardon, pardon. Ik heb misschien ook een verkeerde nummer gezegd. Ephesians. We bevechten niet het vlees. We bevechten principaliteiten. Ja, spirituele kwaadheid. In hoge. Nee, die regeert en ruleert in hoge en hemelse plaatsen. Ja, dat. Dus dat doen we met het woord. En niet met toestanden en lynchpartijen en andere zaken. En jongens, het is nooit zo bedoeld dat die elite die al die dingen heeft gedaan. En dat erken ik. Ik herken dat. Dus hallo, Illuminati, al die rotsen. Dat je op die manier een revolutie, een hele toestand en hooivorken en galgen en lynchpartijen. Ja, dat is Frans Lange Franse zijn manier van doen. Dat is Elder van Veghelen zijn manier van doen. Want Elder van Veghelen is totaal nep. Nou, ik begin al. Nou, Elder van Veghelen. Wie wil wat aannemen van iemand die drugsdealer bagatelliseert? Dus, hij heeft niet aan kinderen verkocht. Nee, Elder. Maar iemand heeft bij jou die drugs verkocht en heeft het aan kinderen gegeven. Ja, Elder. Of iemand, Elder, jouw drug die, je drugs die je gedeeld hebt, ja. Door die drugs hebben mensen zich geprostitueerd. Zijn mensen gaan stelen en roven. Door jouw drugs, Elder. Omdat jij zo'n gezellige knuffeldrugsdealer was. Wou ze bij jou alleen drugs halen en zo. Of je had goede prijsjes, hè. Met je Surinaamse vriendjes of weet ik veel wat. Hè? Nou, jij komt er uit Suriname. Nou, weet ik niet. Hè? Dus, ik kom van Colombia en hij is ook zo'n buitenlander, Elder. Echt zo, hè? En, oh ja, het voorbeeld. Hij heeft het voorbeeld gevolgd wat de staat hem gegeven had. Hij zegt dat het een pedo-staat, dus hij is ook een pedo geworden, of niet? Ja, ik begin alweer. Nou, moet je nagaan. Het is allemaal projectie, projectie, projectie van Elder van Veghelen. Ja, en nu vindt hij dit wel allemaal belangrijk. En dan vindt hij dat wel belangrijk. En ik had hem gebeld ook, want ik heb nog wat dirt op wat prominente figuren. Waaronder Jan van Zanen. En daar had hij wat mee kunnen doen, Elder van Veghelen. Alle corrupte ambtenaren moeten bestraft worden, of weet ik voor wat. Ja, nou, Elder, bel dan. Hey, Elder, bel me even, joh, sukkel. Hey, Elder van Vreggelen. Hey, je vuile landverraaier. Elder van Vreggelen, ja. Die werkt bij een nationaal-satanistische bende. Beweging. Ja, dus Elder van Vreggelen werkt bij een nationaal-satanistische beweging. Elder. Hey Elder, bel me. Ik wil graag al die papieren bekijken. Ik wil kijken, Timo John Schmidt van kanaal John Wick, Elder. Je hebt mijn telefoonnummer, dus bel je ook later even. En ja. Nou, Elder, come on. Ja, je zegt toch iedereen is welkom? Ben ik ook welkom, Elder? Dan kan je even naar de papieren kijken en dingen die ik heb op een aantal satanisten. Goed? Lokaal. Ja, en je allemaal naar de top wijzen. Nee, je moet naar beneden wijzen. Die satanisten in de top, die krijg je nooit te pakken. Je moet die satanisten eronder pakken. Dus, en zo werkt het dus ook niet. Want het zijn, nou,
hè, vrijmetselaars. Het zijn gewone mensen. Dus Elder, je hebt me alles aangegeven. Dit wordt een prachtige analyse, jongens. Dit is maar het begin. Nou, de komende week is mijn target in die zin. Elder van Veghelen. Ja, nou, dit gaan we echt. Dus prachtig. Dankjewel, Elder. Dat je zo'n ontzettende idioot bent. Dat je het allemaal toch zelf zegt. Jongens, ik wil iedereen even de tip geven. Ga even over en over luisteren wat Elder inderdaad. Het is niet alleen straatjes schoonvegen. Hij loopt eigenlijk technisch gezien alles te bekennen. Wat hij zelf gedaan heeft en op anderen projecteert. Ja, en dat hij een helemaal vertekend wereldbeeld heeft. Net zoals die advocaat van viruswaanzin, van Willem Engel. Ja, maar ik was geen slechte drugsdealer. Drugsdealen is niet alleen maar verboden omdat het verboden is. En omdat het slecht voor het lichaam is. Dat ook. En dat ten eerste omdat het levensgevaarlijke stoffen zijn. Daarom staan ze op die lijst. Hè, 1 of A of weet ik voor wat hoe dat werkt. Moet jij van Elder vragen. Die weet alles over drugsdealen. Maar het is niet alleen verboden omdat het verboden is. Ja, nee, het is de neveneffecten. Mensen gaan zich prostitueren, stelen, draaien door, worden gek van die drugs, roofbouwtoestanden. Nou, noem maar op. Door die drugs incest. Dus mensen met zo'n verleden zoals Eldor. En die gaan dan drugs gebruiken. En dan gaan ze te lang met hun eigen kind in bad zitten of zo. Dat gaat dan helemaal mis. En dan worden de kinderen afgepakt. Nou, drugsgebruik is dus door drugs. Mensen draaien door, gaan schieten, rippartijen. De drugs wordt versneden en dan aan kinderen verkocht. Of kinderen kopen het. Hè, die eruit zien als 18 en, of 19 of 20. En dan zeggen ze, ja, maar dat zijn volwassen mensen dan. Dat bedoel ik dan, 18, 19, 20. Ja, maar die zijn dan volwassen, zegt Elder dan. Nee, dat ben je pas als je 25 bent. En dan moet je ook geen drugs gebruiken. Nou, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Nou, ik ben helemaal enthousiast. Ik sta te trappelen op mijn beentjes. Maar ik moet ook de deur uit. Dus ja, ik moet voor hem ook even wat stationair. Dus, stationair dingen. Trouwens, ja, nou. Ik ben even mijn script kwijt. Ik ben dol enthousiast. Ik ga even de stad in. En Elder, je bent een junkie. En je projecteert, Elder. En ik had er een missie van gemaakt. De politieagent die mijn smoelwerk had geslagen voor televisie. Ja. Ja, hey Elder. Come on, man. Come on. Ja, Elder. Dankjewel trouwens. Hey, top, gozer. En Elder, bel me even. Want je zegt, iedereen is welkom. Nou ja, joh. Hey, ik ook, joh. Hey. Nou, ik heb je nummer nog, Elder. En ik weet niet of justitie het zo erg vindt. In die zin, ik ga even uiterlijk kijken hoe dat zit met jou te doxen. En want ik heb je telefoonnummer al. Dus ik wil het eigenlijk niet doen. Want ik ga zo direct even proberen. En jongens, tot de volgende aflevering. En die Elder van Veghelen, hey, is een informant. Is een operator en dat weet hij zelf geen eens. Tenminste, tot op zekere hoogte weet hij dat niet. Maar toen ik hem sprak ook, jongens, heel even, toen ik hem sprak ook. Toen was er nog een aantal andere dingen die moest ik nog onderzoeken. Ook binnen de scene, binnen de demo scene, andere dingen. Er moest een paar dingen nog daar. Toen sprak ik tegen Elder, ik zeg de demonstratie scene, die is geïnfiltreerd. Hij zei, je moest dus weten hoe. Ja, door onder andere hem natuurlijk. Hij is ook een informant, jongens. Die topstukken in de demo scene, die verknallen het voor alle gewone burgers die zo dom zijn om daar achteraan te lopen. Het is een spel, een toneelspel. Ook die demonstraties, ook alles. Heren, dames, snap dat. Het is één groot toneelspel. Er gaat niks veranderen. Niks. Het komt eraan, ja? En geloof me, die hele pedo-elite, die hebben hun ontsnappingsmogelijkheden ook al geregeld. En dat is al oké, hoor. Jongens, jullie denken allemaal, omdat ik tegen de stroom inzwem, hè? Dat ik het... Snappen jullie het? Ja? Ze hebben het al geregeld, ja. Als Trump het regelt om en met die hele zooi om Epstein weg te werken. Nou, afvinken. Tot de volgende aflevering.